Wie de Frankenhofmolen in Vaals nu ziet liggen, zou het niet zeggen. Maar in de 18e eeuw was het hier één en al bedrijvigheid. De watermolen werd gebruikt voor de textielindustrie. Na het verdwijnen hiervan raakte het gebouw in verval. Totdat in 2008 werd begonnen met het herstel. Ja, goedemorgen joh. Goedemorgen. De Frankenhofmolen. Ja. Ja, ik kijk, ik hoor molen, maar Ja. ik zie hem niet. Nee, dat klopt. En heel veel mensen vinden dat. Die komen allemaal hier mooi de laan aflopen, dan lopen naar de molen toe. En zeggen ze, ja meneer, waar is de molen? Ja. Nou, wil je dat zien, dan moet je echt binnen gaan kijken. En nog sterker, je moet eigenlijk aan de achterkant gaan kijken. Want daar zie je pas echt dat het een molen is. Een watermolen namelijk. Oké, Zullen we eens gaan kijken? doen we. Oké. Het gebouw heeft een historie van 420 jaar intussen bijna. We beginnen ongeveer in 1606. Dan is er een meneer die begint hier een kopermolen. Nou, dat heeft hij ongeveer 110 jaar heeft hij bestaan. Daarna is eigenlijk alles wat met de kopermolen te maken had, is eruit gesloopt. En toen is er een vuilbereidersmolen ingekomen. Dat heeft ook maar 15 jaar ongeveer geduurd. En toen is alles weer omgebouwd en toen is er een volmolen ingekomen. Ja. En die volmolen heeft het vervolgens 170 jaar eigenlijk volgehouden. En naast die volmolen heeft er zich toen ook heel langzaam een textielindustrie ontwikkeld. Ja, het werd gewoon een naast fabriek, die volmolen. Het werd een complete fabriek met rond 1850 schatten we dat er toch wel 70, 80 mensen in werkten. Nou, er is er een boerenfamilie in terechtgekomen. Die hebben het waterrad wat dus van de watermolen nog erin zat, hebben ze toen gebruikt om er een graanmolen mee aan te drijven. En zij zijn in feite een gemengd bedrijf begonnen, plus een graanmolen. Ja. Nou, dat gaat dan door tot ongeveer 1950. Dan kopen twee ongehuwde broers de molen van de eigenaar. En die houden dan nog tot 2007 eigenlijk de molen in stand. En dan neemt het Limburgs landschap de boel over. Nou ja, dus in stand, hè? Het was helemaal vervallen. Het is inderdaad helemaal vervallen. Want die twee broers waren absoluut niet in staat om het hele complex eigenlijk goed te beheren. En je ziet dan zowel de natuur als het gebouw, dat wordt eigenlijk een complete ruïne. De kopermolen, dat was het allereerste stuk van het gebouw. Dat zat met name hier in de kelder. En pas later, toen de kopermolen al weg was en we eigenlijk met de volmolen bezig waren, toen is het stuk gekomen wat hier tussen de regenpijpen in zit. Dan zie je dat ongeveer 50 jaar later worden de vleugels voor het gebouw bijgebouwd. En dan pas weer een stuk later worden eigenlijk de stukken hier links en rechts van die regenpijpen opgetrokken. Dus zo zie je eigenlijk dat het gebouw in fase is opgetrokken. Dan wordt in 1859 dit gebouw nog erbij gezet. En daar kwam een stoommachine in te zitten. Een stoommachine? Een stoommachine, ja. En als laatste is toen dat hokje bijgebouwd waar de carboniseerruimte in kwam. En wat tegenwoordig een bakoven is. Nu was deze molen totaal vervallen, Jo. Ja. Waarom heeft dat Limburgs landschap dat opgepakt? Ja, er zijn eigenlijk 3 redenen voor. De eerste reden zou je kunnen zeggen dat het een monument was met een enorme historie. En men vindt het wel belangrijk om dat te bewaren. Ja. Een tweede argument was dat de hele molenbiotoop, dus zeg maar het water wat voor de molen gebruikt wordt, dat dat eigenlijk heel erg uniek voor Nederland is. Het is groot en uniek. En een derde reden die er nog was dat eigenlijk het hele terrein, en dan praten we toch over bijna 8 hectare, dat typisch een Zuid-Limburgs landschap eigenlijk representeert. Met beekjes, met weides, met heggen, met hoogstamboomgaarden, allemaal dat soort zaken. Ja. En die 3 redenen waren samen eigenlijk de reden voor het Limburgs landschap om te zeggen van, het is wel een puinhoop eigenlijk, maar we willen het toch hebben en we gaan ermee in de slag. Zometeen gaat het molenrad draaien. Maar daarvoor moeten er op het landgoed nog wat zaken worden geregeld.